Goedemiddag, alle weer welkom bij de tweede uitsturing van het programma Doch het voor in dorp, deze week vanuit Holwert. Het thema van deze week is Leefbares. Het programma zijt onder oren multiculti, zullen we het even over. De sporthelden van het dorp passeren de revue. De tv-kok komt er weer voor en nog volle meer. Wij hebben deze keer 3 gasten vanuit het multiculturele vlak van het dorp Holwert. Dat zijn Net Visser, Halina Visser, Sekou Kroma en Net Lumliot. Halina, om met jou te beginnen. Waar komt wij? Ja, hallo, mijn naam is Halina Visser. Ik kom oorspronkelijk uit Polen. En ik vind mensen in Holwert erg vriendelijk. Ze groeten me vaak en vragen hoe gaat het met jou of kom je een bakje koffie? Nou, dat geeft jou lekker thuisgevoel. Ik geniet hier onder andere van prachtige natuur, mooie omgeving, zee en de rust. Ook door vrijwilligerswerk in de sporthallen, ik sta achter de bar in de kantine, kom je snel tussen mensen en leer je steeds nieuwe dingen. En nieuwe dingen, nee, dat, ja, de Friese taal. Hè? Friese taal onder andere. Wat kist in Fries te brengen? Nou, ik kan even proberen. Ja. Boter, brei en grene cheese, wat dat net zeggen kan, is geen brug te Fries. Alina, dit verdient een applaus, dankjewel. Sekou, Ja. ik kom even bij jou. Ik ken een protte witte mensen, Sekou, die Ja. het zwart werkje. Ja, En ik ken maar één zwart die het wit werkt. En dat is tof volgens mij. precies. Ik ben Sekou Kroma. Ik kom uit Liberia Liberia. in West-Afrika. Ik ben in 1991 in Holwert gekomen. En ja, tot nu toe ik woon hier met plezier. Ja, Oké. ja. Wist ik werkzaam? Ja, ik heb van de vol en bij de baas gewerkt. En nadat, ik heb mijn enkel bedrijf begin. En tot nu toe gaat het prima. Oké, en Ja. dat bedrijf dat is? En dat is een skipstoffierer en een allround-stoffierer. Oké. Ja, ja. Dan gaan we nou even naar Net. Net. Hallo. Hallo. Ik doe het bij jou even in het Nederlands, want we hebben geoefend in het Fries, maar dat lukt dus niet. Net, waar kom je vandaan en hoe ben jij in Friesland terechtgekomen? Ik kom uit Thailand. Via mijn vriendin ken ik mijn vriend. Ja. Oké. Vind jij het hier prettig vertoeven in Friesland, in Holwert? Ik vind het een beetje te stil. Een beetje te stil. Ja. Nou, dat hebben de mensen ook allemaal gehoord. Dan zal dat wel veranderen. Ja. Ja? Wat vind jij positief aan je verblijf hier in Holwert, in Friesland? Het omgeving hier, ik vind mooi. Het landschap is mooi. De Ja. pier, ik vind heel mooi. Ja, ik hou van de zee. Oh, en Ja. was je voor in Thailand ook woonachtig aan de zee? Ja, ik woon aan de zee. Met strand en zo? Heel mooi strand. Oh, dat hebben wij hier ook. Hè? Ja. Dus dat is Ja. veranderd niet. En heb je ook een negatieve opmerking over Holwert? Ik vind het een beetje te stil. Ik mis gezelligheid. Ik woon De in mensen Thailand. moeten gewoon hun deuren Ja. wat meer openzetten voor jullie. En Ja, dan is komt het allemaal- anders dan hier. Ja, Ja. oké. Daar is veel gezelliger met elkaar. En Ja. jouw deur staat ook altijd open. Ja, En bij deze wil je dus zeggen van, mensen kom. ja. Oké. Mag ik jullie hartelijk danken. Het is alweer voorbij. De tijd zit erop. Ja. Mensen, graag even een applaus voor deze 3 allochtone gasten. Dank u wel. Ja, bedankt. En heel hartelijk welkom ook namens mij. Het is weer de tweede dag. En dat ga ik samen in het Nederlands. Wat raar, omdat hij in het Nederlands gaat, doe ik dat dus echt. Een goede middag voor deze zonnige plek hier in Holwert. Wij staan weer met onze tv-kok deze week. Het is al 10, waar is de tweede dag? Multiculti, wat krijgen we hier? Ja, zeker. We hebben het multiculti en ik weet je een heel mooi geruchtje. Babi pangang, babi ketchup. Maar dan op mijn manier zou ik het in mijn restaurant serveren zo. Ik heb er een beetje rere kool bij, zalf van rere kool. En daar broek ik 5 spijskroenen in. Spijskroen, wat bedoel je met spijskroen? Kun je het nemen? Ja, zeker 5 spijs, dat betekent 5 kruiden. Het is besteed uit deze. Szechuanpeper, kroetnagel, sterrenijs, kaniel en venkel. En dat maakt het die bijzondere
bijzonder kruidenmengsel. Nou, ik hoop dat de man er eigenlijk lekker van genieten zullen, van deze lekkere maaltijd. Dan krijgt het dus Joet, hè? Dat is Joet vast eerst, dus cameraman aan. Dus geniet er lekker van straks, we zien straks het eindresultaat. We gaan verder naar Inne, want die zit aan tafel met Harm Kamstra. Ja, dankjewel Ariët. Harm Kamstra, tegen welkom. Dit zit hij in het programma. Du bent het werker van het MFA. Zoals de eerste keer een uitleggen kennen we de letters MFA verstaan. Ja, de letters MFA die staan voor multifunctionele accommodatie Holwert. En dat betekent dat wij zoveel mogelijk disciplines op het gebied van sport, cultuur en zorg bij elkaar brengen willen. En daar zijn we heel druk mee bezig. Dat betekent door 2 locaties. De zorglocatie die komt hierachter. Wij een hele grote disciplines op als een huisarts, een apotheek en thuiszorgadviezenland en er komt de aula weer bij. Al met al, alle zorg op het eerste lijnsniveau, die hebben we straks in Holwert. Dat betekent ook dat mensen langere bijen blijven kunnen, want de zorg is dicht bij huis. In de sporthal hebben wij straks de locatie aan de morgenzon. Komt straks uiteraard de sporthal die we zo op deze manier behouden kunnen. Komt er naast een theaterzaal, peuterspeelzaal, benenopvang. Er komt Annekes Lifestyle te zitten. Er komen nog meer zalen voor vergaderingen en bijeenkomsten op cultureel gebied. Oké, dus ik begreep, cultureel wordt het aanbod aan snekrutter. Je moet dat ook invullen met meer culturele... Ja, ik denk dat wij in regionaal verband straks natuurlijk ook meer op touw zetten willen. Een programmeringscommissie en dat soort dingen. Ik mij de regio. Maar dat zal hier inderdaad straks een feit worden. Okay. En net via de voetbalclub die krijgt voetbalboksen daar straks ook. Dus we hebben een hele meer mogelijkheden. Fantastisch. En om het rendabel te krijgen en te houden, daar ben je met elkaar optimistisch over. Dat zal lekker lukken. Ja, we hebben een begroting opzet voor de komende 4 jaar. En dat ziet er gunstig uit. Er zitten natuurlijk een aantal aannames in. Maar die aannames die ik bij de uitgaven komt nog vrij gunstig in die zin. Dat wij straks ook met duurzame energie werken willen en dat wij alles op dit moment toch erop berekenen op basis van de bestaande situatie. Maar daar kunnen we straks natuurlijk enorm op bezuinigen. Dus ik denk zeker, maar als het dorp erachter staat, dat dit een locatie is voor de toekomst. Oké, ik vind het een fantastisch plan, maar hoor je mijn bevolking ook op een hechten? Constant op een hechten, maar dat is wel heel wichtig. Ja, dit is ook heel wichtig. Dat hebben we merken in de laatste tijd, dat als je de bevolking niet op een hechten hoort, dan verlies je de regie een beetje. Maar wij hebben sinds kort de NICE-brieven, die brengen we één keer in de 6 weken rond. En we willen straks met digitalisering een NICE-brief belangrijk brengen. En uw site natuurlijk, de MA-Holwert, is natuurlijk ook iets wat actueel gehouden wordt. Oké. Harm Kamstra, dank van die aanwezigheid hier en van die heldere formulering van antwoorden op mijn vragen. Dankjewel. Graag gedaan. We gaan nu ja dankjewel mensen. We gaan nu naar het filmpje van de dag. Holwert staat heel onschreeuwen wat de gastvrijheid zo belangrijk. Binnen jouw inwoner van dit dorp skarrel je als toerist door de straten en steegjes. Altijd staan de dwarden voor elsen in je wiede jippen. Wij hebben een bureau in Heerem om dat eens een keer te testen. 200 ziekers van dat bureau binnen nu op een paard om eens te hefken als die gastvrijheid die zo bordprijzig wordt in de praktijk eens uit te testen. Wij spotten de beide man als ze bij het eerste adres aanbellen. Zet jou scrap. Goedemiddag. Goedemiddag. Wij zijn van het programma Dood van in het Dorp van Omroep Friesland. En wij bellen bij de inwoners van Holwert aan om uit te zien hoe gastvrij je bent. Hier, gastvrij. Hé, wacht even, kijk maar. Nou, dat meisje laat het geen gas ook groeien. Nou, dit is wel gastvrij, mag ik zeggen. Mijn maat leidt op een bank. En het vrouw is bovenop hem. Ho, ik moet eerlijk aan. Gastvrijheid kan me net ontvangen worden. Zoals wel schenken is, het welkom alle verschrikkelijk warm en gul is. En mijn gastvrouw, want er was natuurlijk voetbal trouw dat het hier om een gastvrouw gaat, maak het nou een lunch voor ons beiden kleed. En daarna had ze me op het hart doen om dags vooral bij haar het medislepje te doen. En voor het warme meal, jong, geven we boeten de door in. Ja, ik kom erop. Oh, wij zoeken bij jou verschillende adresjes los. Maar dat dit adresmodel staat voor alle oorvrouwen, lijkt het mij de baas daar. Of wat jij maar door, want ik ben hier al lang niet uit. Nee, wacht eens even. Wacht het al even op mij. Hoe een oor is het ook wel weer op de stopen. Meesken, gaan wij te volle zijn? Nee, dags.
Het onderzoek is naar het eerste adres dadelijk stopzet. Holwert is inderdaad gastvrij. Sterker nog, alleen de dwarden staan er net in Wietstiepen, maar ook de herten en de jerms. Wij zijn ook heel groot dat wij twee gigantische sporthelden in Holwert hebben te ween. Het is voor iedereen vast wel bekend, dus Grutte Keertser Gert-Anne van der Bos. Welkom. Ja, dankjewel. En autocrosser Iebe Vellema, echt niks minder, doe ik heel erg welkom. Ja, dankjewel. Nou, ik begin met die Gert-Anne en ik skam me eigenlijk wel een beetje, want als niet ras-echte Fries, ik had totaal geen verstand van Keertsen. Dus ik denk, ik keert de bal waarom naar die en dan moet je mij vertellen waarom het Keertsen nou zo'n mooie sport is. Nou ja, waarom is Keertsen een mooie sport? Van mij houdt iedereen wel van de feestje naar je tijd. Van mij doe ik wel. Ja, dat absoluut, ja. Ja, dus in principe de gezelligheid. De sport op zich is gewoon geweldig om te beoefenen. Was er op een bepaalde leeftijd direct maar beginnen? Nou, ik ben op zo'n leeftijd ben ik begonnen. En hoe sneller had ik beginnen met Keertsen, hoe makkelijker had je het uitoefenen kunnen. Maar kun je dit kan je combineren met die dagelijkse werkzaamheden? Zo, ik ben nog student, dus dat maakt het dan net zo heel vol uit. Maar ik kan me voorstellen dat sommigen wel eens een uurtje vrij nemen met om te gaan Keertsen. En tot hoe lang is het zulks volhouden? Zit dat aan leeftijd gebonden? Of tot hoe lang is het zo goed blijft als best? Nou, in principe is het tot die 34ste, ongeveer 40ste, dan is het in principe wel een beetje gebeurd. En had ik het idee dat, ik bedoel, daar komt dit Holwert, dus daar ben we hartstikke grutskop. Was je er weer blijven? Ja, je weet nooit hoe de toekomst eruit ziet, maar Holwert vind ik een mooi plek om te wonen, dus waar weet. Hartstikke mooi. Nou, hier ben ik maar daar verder. Ik zie hier een hele grote beker staan. Waar hast u die maar won? Nou, die hebben we in 2009 hebben die, met het hele team hebben die won in Sint-Anne-Paragie, het Fries kampioenschap. Want ik weet dat de autocross, ik bedoel, komt het uit de familie waar je hoe best op besmet raken met het autocross-virus? Nou, is hij kraste vroeger al en de rest van de familie. Nou, en vroeger, vanaf een jaar zacht, ben ik met kaarten begonnen. Oh, dat is echt leuk. Kun je sterk wat over vertellen? Nou, ik ben PG clubkampioen geweest en in 2012 ik Nederlands kampioen. Zo stuk wel eens een dag ruilen wel maar Gert-Anne? Nou, ik zou het wel eens willen, maar ik denk dat mijn lichaam dat ze mooi vinden. Knibbels en mijn schouders, die willen wel eens uit de kom vliegen. Ik denk dat het zo'n goed idee is. Nou, dan moet je het allebei maar bij je eigen sport horen. Ik heb van beide geen verstand, maar bij Wittrooi hem enthousiasme in een autocrossen, dat doe ik net. Maar Keertsen kan ik altijd nog eens een keer proberen. Bedankt voor je interview en een gezellige zonnige dag nog. Ja, dankjewel. Oké, we gaan naar de kunstenares. Wie is kunstenares van jou? Olga Bagelaar. Olga, welkom. Ik heb je schilderij net al even bewonderd. Schilder jij eigenlijk altijd heel natuurgetrouw? Ja, want ik ben behalve beeldend kunstenaar ben ik ook natuurgids. En onder andere watgids. En als ik buiten ben, dan ben ik in mijn element. En dat vind ik gewoon heel mooi. En vooral het wat vind ik prachtig. Dus als je daar aan het lopen bent, dan doe je daar je inspiratie op? Ja, dan kijk ik naar het licht of hoe een geultje bijvoorbeeld loopt. Of naar de wolken. Hè. Het is hier in Friesland allemaal mooi laag. En zeker boven Dokkum waar je geen bomen hebt, dan vind ik dat heel mooi. Die hele verre horizon waar je naar kijken kan. En dat vind ik heel mooi. Ik ben het helemaal met je eens. Olga, bedankt. Ik heb ze net al bewonderd. Als het goed is het ook goed op de camera te zien. Dankjewel voor het interview, want we gaan naar de Kroade. Oh, daar zit hij al, Douwe. Je bent er al. Oh, ik heb je helemaal niet gezien. Geweldig. Douwe, welkom. U is markante persoonlijkheid. Waar kennen de meesten daar eigenlijk van, Douwe? Ja, ik denk van vrijwilligerswerk. Dat is iets wat ik al 40 jaar doe in Holwert. En ik weet dat je heel goed inzet voor de jeugd, qua sport altijd. Ik bedoel, er was sport in Stuiven, dus je altijd organiseert. Door juist bij een schakelaars. Kun je sterk wat over vertellen? Ja, wij hebben voort zijn toen we in het dorp kwamen. Wat er ik speelt in het dorp. Je speelt natuurlijk ergens in het dorp. Je speelt van alles, leuke dingen, minder leuke dingen. Maar wat er ik speelt in het dorp, we hebben altijd zijn lid het vooral de bijnwijzen. We hebben toen de sporthal de stier hebben we direct een werkgroep oprichten. En die werkgroep houdt zich bezig met sport in Stuiven. Die houden we alles kwalificaties. Dat doen we 3 of 4 keer in het jaar. En dat doen we 30 jaar, dus het wordt straks de 100ste keer. Super, en daar staat bij getuigen van wijzen, maar is nou echt hartstikke goed. En trouwens, ik weet dat je ook een ijsmeester bent, best het al 2 jaar is nou al, hè? Ja,
Ja, nou, we hebben mazzel, we hebben een mooi winterkezon en we hebben de ijsbaan voor het eerst haast in Friesland in die Iepen. Dus dat is heel slaggen. Vroeger wordt het nog wel even, maar nou gaat er heel gauw Iepen, soms wel te gauw, maar ja, afijn. Sorry. Hasto, wat ook weer is hier in Holwert. Ik bedoel, dat is best een echte, nou ja, een markant persoon, wat ik correct al zei. Hasto ook dromen voor Holwert? Ja, ik had 2 hele grote dromen. Mijn eerste droom is uitkomen toen ik hier in Holwert kwam. Toen trof ik een hele grote variatie mensen en ideologieën. Je bent christenen, je bent socialisten, je bent communisten. Alle goed volk, communisten, dat weten we in de oorlog winnen ze goed. En die mensen hebben een grote gemeenschapszin. Nou, is het zo, iedere PvdA is een socialist, zoals iedere psalmzong een christen is. Maar ik trof hier een heel goed laag gewoon. Hetzelfde laag ongeveer wat apostel Paulus ontrof bij het bezoekers in de eerste christengemeenschappen. Daar werd het toen zijn, dat is dit skreun. Dat wie niet wat zij het hun nemen, alle wie van hun mijnen waren. En toen kreeg ik een droom, toen dacht ik, als deze mensen om mijnen waren eens een keer iets moois voor het dwarp Delft zetten kunnen, dat zou geweldig wezen. Nou, die droom is uitgekomen. We hebben dus een prachtige sporthal gekregen, dat is uniek voor dit dorp. Ik heb wel steeds het kloppend hart voor dit dorp. En daar ben ik heel wies mee, want daar hebben we alle dagen nog profijt van. En er wordt een hele protte sport, een badminton, zaalvoetbal, neem maar op, dat is geweldig. En mijn tweede droom is eigenlijk, wij krijgen straks het MEWA, daar hebben we Harmse Krekouillet. En dat is echt prachtig, want dan kunnen we die sport al nog wat langer behouden. En ik hoop nog een keer dat het zo komt op een snij dat we daar morgens een kerkdienst hebben en dat middags mensen al daarin sporten kunnen, want sport verbroedert. Ik ben het volledig met je eens. Daarom mag ik je heel hartelijk bedanken. Het zijn weer geweldige woorden. Wat ik zie, uw charmante regisseurs is alweer voor me staan van trog in. Maar ik... Oh, doe haast toch iets. Ik ga nog iets denken. Ik vind het mooi dat die mensen zo cultureel je bijna wat binnen. Segu heb ik zelf meemaakt. Ik ben vrijwilliger bij het vluchtelingenwerk. Segu kwam hier met 2 plastic tasjes in zijn hand. Nou had die jongen een vrouw trouwt uit Holwert. Die had een prachtig gezinsje. En die jongen die had een hele mooie zaak gebouwd. En ik snap net deze regering dat dit soort mensen nog uitzetten worden. En ik liet ze bij. Ik kan het me voorstellen van een PVV, maar net van een zich christelijk nemende partij als het CDA. Het spiet me altijd zeg ik ben blij dat het in uw dorp nooit barren zal. En daarom ben ik alleen al grutsk om in dit dorp te winnen. Nou, geweldig. Hartstikke bedankt. Ik ga nou eens even een heel leuk item. Dat is echt leuk aan, maar eens opletten. Wij gaan nou eens even gluren buizenburen. En wat bedoel ik daarmee? Holwert is als regio natuurlijk een heel belangrijk dorp. Logisch, ik ben er ook, dus dat is al belangrijk. Maar Brandgem en Waaksel, ja, ik bedoel die watskip hier, die doe je ook van alles, de bang je naar squallen. Maar nou wil ik eens zien, tot de gluren buizenburen, dat zij misschien ook leuke activiteiten hebben. We zullen zien. Ik zal het even met Joop Dammers bepraten, want die weet er alles van. Of net, Joop? Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Nou, dat wordt heel wat gebeurt er in Waaksel op het ogenblik. De pastorietuin die wordt omgebouwd tot een klein nieuw dorp erbij. Want er gaat een maaienver georganiseerd worden. Wat is een maaienver precies? Komen daar allemaal kraampjes? Wat moet ik me daarbij voorstellen? Er zijn ongeveer 65 exposanten en kraampjes. En tenten, vooral tenten. En die daar proberen hun spullen aan de man te brengen. En dan de spullen die heel erg gewild zijn. En mooi zijn, vooral mooi zijn. Maar waar moet ik dan aan denken? Wat voor spullen? Is het antiek of is het modern? Wat is het? Het is een combinatie van. Het is antiek, het is brokanten. Er is bij wijze van spreken gietvloeren, kan je daar bewonderen om het eventueel in huis laten maken. Je kan niet opnoemen zo gek als het er is. Er zijn hot tubs, er is een jacuzzi staat er bij de vijver opgesteld. Het is zo gek als het niet kan. Kledingzaken. Ja. En zijn er ook, want het is het hele weekend, dus ik hoop natuurlijk voor jullie dat het ten eerste mooi weer wordt, net als wij dat vandaag hebben. Wat zijn de intreeprijzen en hoe laat kunnen mensen daar terecht? Kinderen tot 13 jaar zijn gratis. Mits onder begeleiding. En vanaf 13 jaar is het €4,5. En vrijdag beginnen we. Dan gaat om 5 uur de fair draaien. Om 7 uur wordt hij officieel geopend door de burgemeester. En dan krijgen we een bijzondere openingsact op... Ik moet je helaas onderbreken. Want inderdaad, er wordt nu duidelijk tegen mij gezegd dat tv-kok moeten we ook nog even kijken wat zijn gerecht is. Kunnen mensen iets zien op hun website? De website www.fair-waaksels.nl. Die staat dag en nacht klaar en voor alle informatie. Dankjewel Joop en heel veel succes het weekend. Nou, we gaan kijken wat wat Jem te eten krijgen dus Joet. Want de chef-kok had natuurlijk van alles mooi klein maken. Ook geweldig, wat ziet het er lekker uit. Nou wil ik eigenlijk wel een hapje van haar strakjes. Wat is het, wat hast er nou weer op te lezen? Nou, dit is dus mijn versie van de babi pangang. Ik heb een mooi steek baren gebroekt van de plaatselijke slager uit de Naardwijk. Gewoon buikspek. Daar ga ik dus een babi pangang van maken. Een salade van venkel, gel van citrus, rode kool. En daar heb ik de 5 spices in gebruikt. Dit gerecht had eigenlijk 4 smaken. Dat is bitter, sweet, zout, zoer en umami. Nou, ik vind het echt grandioos.
Nou, ik zou zeggen, man, strakjes, lekker eten alweer. En volgens mij sluiten wij muzikaal af. Dankjewel, Harriet. Ik wil nog wel even opmerken dat er fantastisch uitjuist. Ik ga die even volgen, werkelijk fantastisch. Nou, ik vind het heel lief als dat zo is, maar het haakt te danken aan Ali en Mariska. Dus hartstikke bedankt voor hun. Meneer kunt u zijn hier op een locatie waarbij we aankomen van deze uitsturing. Bedankt voor je aanwezigheid. We hopen je morgen weer om te wezen. De weerhelling van dit programma is om morgen, Jelve zien, Jelve olven en Jelve tolven. En we hopen je hier morgen met die Jelve 5 weer om te verwachten. Dankjewel en tot morgen. Nederlever, Holwert forever. Dat de kille dikke rennen via de Frieske bouwkeen. Dat de tjerk op Jemme Rouge in de stieve westenwind. Dat bij los de wiede kiemen, Jos het jacht van Thailandslacht. Leidt het lof van bouw en grijden in de stille winternacht. Hoofd het toe, Skagest via de fjelde noord. Trouwe wachter van de klei, nee bestuurt mijn tiers en wij. Zwalk ik heel de grote koor, het loopt mij nu over de toer. Dat de kille dikke rennen via de Frieske bouwkeen. Dat de tjerk op Jemme Rouge in de stieve westenwind. Dat bij los de wiede kiemen, Jos het jacht van Thailandslacht. Leidt het lof van bouw en grijden in de stille winternacht.